Lebenswasser strömen über mich hin. Lass den Heiligen Geist erneuern meinen Sinn. Du behältst uns Liebesströmen ich sieh. Alle meine Lasten werfe ich nun auf dich. Well, good morning alla. John Peters hier met Gedankens i Gottes Woord. Vandaag hebben we het thema dat naam zich de grootste duimiet. Hou het hier bij 12:50 voor de nächste 15 minuten. Dat wordt ook op YouTube te vinden zijn. Ook WhatsApp status, check dat wellig wieder. En ik zei een heel dankzij. Lass dein Lebenswasser strömen über mich hin. Mes 4. zijn. Vandaag is november de 16e. Dat is on de zin ons Mars. Klok 10. Hier bij KIKZ. Du behältst uns Liebesströmen ich sieh. Alle meine Lasten werfe ich nun auf dich. En nog maar een goede morgen, mijn vriend. So ik heb me vandaag gewild te vertellen van een thema dat namelijk de grootste duimiet. We leven alle aan duimiet zijn, nee? Duimiet is ons, wat zullen we zeggen, dat is een gebod in de schrift, dat is ons geboden, dat we zullen duimiet zijn. Jemand heeft gezegd dat we durven niet meer beden zum duimiet zijn, we zullen bloos duimiet zijn. Wenn Gott ein Befehl gegeben hat, dann dürfen wir nicht überbeten. Und wir dürfen nicht überbeten, soll ich nu lehen, oder soll ich wem anbringen, denn Gott hat gesagt, ich soll es nicht, so dann tut er bloß nicht. Und die Schrift sagt hier über ein Ding, was wir sollen tun, das sagt, sie demütig. Und das sagt, dass Gott als für die Demütige, über heißt jeng, der Hofhartje. Ein Hofhart, das ist ein hochdeutsches Wort von, vielleicht das Grootje, oder wir würden noch mal reden von der Hochmut. En so, wat ik zag, steeds twee een bumper sticker, waar einer zegt, I'm humble and proud of it. Ik ben demütig en ik doe me doen met proef. So, wo demütig weer niet zo. Alright, ik wil aanvangen met een geschichte, dus ik vertel hem daar. De spreker, die gaat van walk, die gaat een beetje van walk, een beetje exercise gedaan. En dan zit er door een blok wieder. Er sind 6 oder 7 sind een aantal jongens. En die zaten er alle im Krons. En die schmieden Klats. So eine Game Klats. Dice, so wird auf Englisch sein. En door de maat en den Krons, dus een kleiner Puppy. Die hat nur Angst, den flottert. En würden vielleicht mehr sein, die merkt sich de meest Not. En so das Prediger sagt, Jungs, wat ga je ver? Wat doe je? Wel, sagt der kleine Johnny, der Lehrer von der Gruppe, wir haben diesen kleinen Puppy gefangen, das kleine Hundje. Und nu da wir dann in der Rund gehen, wir dann erst Klatsch schmieden, und dann gehen wir in der Rund, und da wir der geradste Lee kann vertellen, der wir das tollste Lehen kann, der wird der Puppy kann mit in Haus nehmen, der wir mit der geradste Lee abkämpfen, der kann der Puppy mit in Haus nehmen. Über Menschen, sagt der Prediger, Jungs, was habe ich doch für? Ich will den bloß weiten loten. Ich kann in meinem Leben noch kaum lernen, und was ich hier tun, ist arg. Sagt Johnny, okay, Prediger, die kostet den Puppy mit nach Hause nehmen. Das Prediger sieht nicht ganz die Wahrheit, ne? Vielleicht hat er vergessen, demütig zu sein. Vielleicht wird er hochmütig in die gekropen. Jeder Mensch in der Welt hat nun gelernt, mein Freund. Das ist bloß, dass es ist. Die Schrift sagt, wir haben alle gesündigt.
Met de waarheid hebben jeder einer trouble met. Als we nu leren, niet onze waarheid zijn, stil blijven waar we heute zullen reden. Wir sind alle schuldig und das merkt uns demütig, nicht so? Das soll uns demütig merken. Eine von den besten Beispielen, ich glaube, von der von 2 Stück reden in der Schrift, von Demut. Und das erste fängt mit Johannes 3, 30. Wir sind alle bekannt mit Johannes 3, 16, nicht so? Also hat Gott die Welt geliebt, weil wir wieder lesen. Dann ist eine kleine Geschichte, und wir wissen, dass Johannes der Täufer, den seine Aufgabe wir, den Weg reinmerken für den Heiland. Und wat hij dat deed is, hij deed Buße predigen. En wanneer mensen dan Buße deden, en dat hij deed deiten met het taufen, door im Jordan Rifa. Nu zegt het in Johannes kapitel 3, dat Jezus en zijn jünger deden ook deiten, bloos op een andere stad bij Rifa. En nu komt Johannes zijn jünger, te Johannes volk jünger, krijgt Jezus, een noodvalje. En die komen nu naar Johannes en zijn ze Meister Johannes. Dem wordt die laatste deiten deed, de Jezus van Nazareth, die en zijn jünger doen daar deiten, en de mensen gaan alle naar den. Veel meer gaan naar den als naar ons. En leg ik zeggen wat Johannes zegt hij, jongens, vielleicht op vlotjes gezegd, jongens, en de mijn jünger, dat krijg 100% dood. Wegen hij is van boven, ik ben van de eerd, hij komt van God. En ik zie hier, mijn arbeid is vorig, mijn arbeid is lang niet zo wichtig als zijne. En dan zegt hij in Johannes 3, vers 30, wat zij wird vallen, wat ik toen zij het leegt had, ik had het verken op mijn brief. Hij moet geraten worden, en ik moet klander worden. Dat is een duimit, mijn vriend. Johannes wird ganz reit om zijn, Jezus is geraten als ik. Ik ben onder arm, en als hij hem gedeupt had, hij ziet ja dat hij niet meer wird zijn schuld te brengen, niet zo. Dat is een duimit, waar ik beter wil met zijn. En wil ik dat doen? Ik wil ook beten, zoals Johannes deed. Ik wil in mijn gebed zijn, Heer, word die geraten in mijn leven en ik klander. Dat is gleich wichtig dat John Peters een goede naam heeft, oder Ubram Friesen, oder Jep Johnson, oder wer immer die mag zijn. Wat wichtig is, is dat God een goede naam heeft in ons leven. Jezus Christus, zijn Sehen, niet zo? En zo hebben we een goed Beispiel, waar Johannes had geen afkans, en weer het ganz goed. Hij moet geraten worden, ik moet kleiner worden. We hebben nog een Beispiel, en de schrift, ik reed van 2, ik krijg hier 3, entschuldige. En dat is dat onze Vater, wat we beten. Hij moet je dag, wat het ganz eerste woord is en dat je bedt. Wir beten alle, unser Vater in dem Himmel, dein Name sei geheiligt, und so wieder, nicht so? Wir denken an das ganz erste Wort. Das ist nicht mein Vater, das ist nicht dein Vater, das ist unser Vater in dem Himmel. Was bedeutet das Wort unser? Wir sind taub. Wir sind eine Gruppe. Wir sind eine Familie. Und weil wir alle taub in diesem Kirchen dein zijn, in Gott zijn Reich, wo ist da noch Raum für Hilfmut oder Grootschit? Ich glaube, wenn einer gesagt hat, dass wie ein Krieg ist der Weg gleich. Es ist keiner reich als der andere, keiner mehr wird, keiner reicher, keiner armer, keiner Dollar ohne sein als der andere. Wie im Krieg ist der Weg, ist der Erde gleich. Es gleich dort. Und ich komme hier noch mit meinem Beispiel ab. Vielleicht het grootste Beispiel van de Demut, dat is hoe Jezus Christus, de Heer zelf, wat alles gemerkt had. Hij had zijn jünger door bij den Abendmahlabend en hij hield hard in zijn heen, odem, dat kwam van hem. En dat zegt hij bij mij dat hij staat op, tragt zich een handdoek aan, neemt zich een kam water en vangt aan deze jünger de feet te waschen. Dit weer de Kreatur van alle universe. Dat wat alles gemaakt had. Dat wat mij in die leven in zijn heen heeft. Die buigt zich niet ver deze mensen. Deze schwinche, zindliche mensen. En hij wascht de feit. Wel gaan die dan nog ruimte om groot te zijn, niet zo? Er is geen ruimte. Paulus zelfs, wat zoveel erreicht heeft. Paulus heeft het evangelium naar honderden steden gebracht. Ik zei maar, wegen Paulus zijn Iva für Jesus Christus zijn eigenlijk nu van der bekeerd.
Wegen wie wir unsere Verväter, oder unsere Verkommenschaft, die kommen von Europa, von Deutschland. Und de Ursache waarom Europa dat evangelium niet heeft, dat is wegen Paulus. Wie Brief en bracht het evangelium naar vreemde steden, wo sie am Pferd nicht mehr wollen. Paulus schrift in de Korinther, sagt er zijn diese 12 Apostel, en ik zie de weinigste van die. Ik ben de leerste van die. Paulus had de meeste schuld van alle dingen. Paulus weer weit geleerd, hij weer een Pharisäer. En dat meint hij weer rijk, en zo wieder en zo wieder. Wat zegt hij? Ik ben het ganz weinigste, het leerste van deze apostel. Hij had een respect voor die wat met Jezus toe gegaan werden, en weer het doen. Nummer 13 te zijn. En dan redt hij Luther van, dat we zijn alle zinder, Jezus is voor zinder gekomen, en onder dem ook dat grootste zijn. Wat weer hij? Hij weer de grootste zinder. Zo hier weer een duimheid. En wat kan God alles door Paulus doen, wat de duimheid weer? Und denk mal, wat heeft hij alles door Paulus gedaan? Jemand heeft gezegd dat als zum wonderen wat een kerk in een groep kon doen, wanneer keiner die eer kreeg. Dat moet ik nog eenmaal zijn. En dan wil ik dat nog eenmaal zijn. Dat is interessant wat een kerk in een groep kon doen, wanneer het doet is, wer de eer kreeg. Here in English. It is amazing what a church or an organization can do if it doesn't matter who gets the credit. Da is een groep als krachtvol. Wanneer er zo'n zijn wat de eer jiet zich zijn, die willen zich de eer toe zich routen, die zijn voets beleidigd. Weet je, een beleidiging, dat is plus grootschit. Een beleidiging, wanneer ik eerst mij een huis heb in de nächsten, oder ik een doel wegen den, dat is plus grootschit in mijn leven. Ik rede niet van die, ik rede van mij. En mensen wat er daarmee die has, die laten het zo afworsten, dus woede op naar eind. Dat is allemaal niet mijn kerk. Dat is gleich mijn. Dat is gleich mijn, dat is zijn. Jezus moet geraten worden en ik moet kleiner worden. Dat is alles zijn. En zo viele leraar worden een grote lepel vol duimie kunnen verdrijven, niet zo? Weet je, leraar kan verken en die je vol aankomen, die je voor, dat ze groot worden. Dat hij echt kan doen. Ik denk maar van Paulus had ontvangen te puchen. En hij zegt in een brief te de kinderen, hij zegt, wanneer puchen wordt wel, ik weet kan. Ik ben van het stam Benjamin, ik ben een Pharisäer. En hij zegt, ik heb het alle goed gelaten, bloos om Jezus kan leren. Hij gebruikt sogar een woord, hij zegt dat alles is dunk, dat alles is mes, dort wat hij dus opgenannt heeft. Hij moet groter worden, ik moet kleiner worden, zegt Johannes. Dat is mijn gebed voor mij. Zo, wat is het nu niet? De woorden daarmee is niet mezelf dooraan. Mezelf dooraan, dat kan wel een vorm van hoogmoed zijn. En wel vielleicht gaan, we gaan ons doel, we willen gaan, de andere zal ons opbieden. Nee? Dat is een krankheid, mijn vriend. So, onszelf dooraan, oh, met mij is het onze staat, en deze maaltijd helpt me aan, en ons huis is je moet dit. Dat is ook een vorm van hoogmoed, waar we de weg van, waar we de toch laten. Wegen die dooraan, dat is niet raar. Waarom zoest die zelfs niet dooraan? Wegen die best in Chinese zijn kind. Die best genomen en zijn hem en zijn rijk. Hij heeft een plan voor die. Hij heeft een grote lijf voor die. Hij is gestorven voor die. Hij is en wel die beste vriend zijn. Wat willen we ons dan nu samen dooraan? Nee, we brengen ons niet dooraan, en we durven het niet goed met die worden. Wegen hij moet geraden worden. En ik moet kleiner worden. Dat is mijn gedanken te vandaag. Mag God zijn woord zegenen.